tarde a nosso secretário de Estado, senhora Alexandra Van Huffelen, e sua delegação presente. Feliz tarde na premier Wever Cruz de Aruba e sua delegação. Na premier Pisas de Corsau e sua delegação presente, Bombini. E também na premier Silveria Jacob de St. Martin. Feliz tarde, Bombini, e junto com sua delegação. Na nos membros de prensa de sala e também na Aruba, na Corsau e St. Martin, de sintonia junto conosco, pueblo de Aruba em geral, bom tarde e bem-vindo de nossa conferência de imprensa em conjunto para o que trata é bestuurlijke vierlanden overleg de Aruba, Corsau e St. Martin, junto com Holanda. Nós também iniciar e nós também switch com o permisso na idioma holandês, para assim aqui nós por iniciar com nossa conferência de prensa. Warm welkom aan onze staatssecretaris, mevrouw Van Huffelen, premier Pisas van Corsau en ook premier Wever Cruz en premier Silveria Jacob. Voor ons is het netjes dat jullie hier zijn en we gaan de woord nu overdragen aan premier Evelyn Wever Cruz. Oké, dank je. Bon tardi. Allereerst wil ik mijn collega's hier allemaal bedanken. Dat jullie de uitnodiging hebben aanvaard om naar Aruba te komen voor dit heel belangrijk overleg. We zijn vandaag voor het eerst weer live bij elkaar gekomen met de 4 landen. En het is een goed gesprek geweest. Aanleiding voor dit gesprek waren de verslagen van de staten, van de parlementen van het Koninkrijk. Daarbij draait het om samenwerking binnen het Koninkrijk met welzijn en welvaart voor iedereen. Het was een goed gesprek, waarbij we het hadden over 3 scenario's voor de wijze waarop de noodzakelijke hervormingen ten behoeve van de inwoners van de landen worden gerealiseerd. Daarbij is nu geen gedeeld voorkeursscenario. Op basis van de bespreking hebben de 3 Caribische landen aangegeven dat we een gemeenschappelijk scenario willen uitwerken. En daarbij hechten wij allen eraan dat het voorstel leidt tot het realiseren van de uitvoering van de afgesproken noodzakelijke hervormingen. En terwijl de landen dit uitwerken, blijft de tijdelijke werkorganisatie operationeel. Ons gemeenschappelijk doel is dat de landen weerbaarder en sterker worden met voorspoed en welzijn voor iedereen. Want samen willen we een beter leven voor al onze inwoners, nu en in de toekomst. Ik wil deze statement hierbij laten en dan kijken of er vragen zijn. Misschien kunnen we alvast beginnen met de vragen te beantwoorden. Bedankt premier Wever Cruz. En nu gaan we over naar het stellen van enkele vragen. De vragen hebben we al vanmorgen al gekregen van de landen uit Curaçao en ook Sint Maarten. Dus we zullen eerst beginnen met deze vragen. En ik wil ook een warm welkom aan onze tolk, meneer Sergio Chingaloy vanmiddag. We gaan naar de eerste vraag. Is van RMB News, Richeron Valentin uit Curaçao. Minister-president Wever Cruz en minister-president Jacob. Boso takere ku Antillas lota e solution? Traducción. Minister-president Wever Cruz en minister-president Jacobs. Denkt u dat 1 Antillen de oplossing zal zijn? Silveria, do you want to start? Or shall I? Yes, no problem. Good afternoon to one and all. It's a pleasure for me to be here in representation of St. Martin and all her people. No, we do not think as St. Martin that going back to the Netherlands Antilles is a solution. We have worked hard to come to this level of autonomy, and we will continue to work towards full autonomy in the future. And we believe that standing together with the other 3 countries as a country in this kingdom gives us a better stand to fight for our people. So we will continue to work on this. Ja, als ik kan toevoegen wat Aruba betreft hetzelfde. We hebben 36 jaar geleden de status aparte verworven. En wij kunnen duidelijk zien de vooruitgang, voorspoed die de status aparte met zich mee heeft gebracht. Wij denken niet dat teruggaan naar 1 Antillen de oplossing is. Wij denken dat wij moeten werken aan de uitdagingen die wij hier op het land hebben, die wij allemaal kennen, en dat het dan wel zal lukken. Bedankt premier Wever Cruz en premier Jacob. We gaan naar de volgende vraag. RMB News, Richeron Valentin uit Curaçao.
Pregunta pa señora Van Huffelen. Heeft u nu het gevoel en begrip dat er een groot cultuur- en mentaliteitsverschil is vergeleken met Nederland en de andere eilanden binnen het Nederlandse cultuur? Ik bedoel dat hier in de Caribische Zee het leven anders en plezierig is in die zin van de reden en geschiedenis van één meer familie en liefde gemeenschap. Geef mij uw ervaring en eigen mening erover. Ja, dank u wel. En fijn dat we hier inderdaad met z'n allen kunnen staan. En ik vond het ook een ongelooflijke prettige bespreking die we vandaag hebben gehad met elkaar. Als het gaat over die vraag, ja, er zijn verschillen. Ik denk dat er al verschillen zijn tussen de verschillende eilanden in het Caribische deel van ons koninkrijk. En dat er ook verschillen zijn met Nederland. Hoewel ook binnen Nederland we weer heel veel verschillende culturen en ideeën hebben. Wat ik zelf ongelooflijk belangrijk vind, is dat we één koninkrijk zijn. We zijn samen verantwoordelijk ervoor te zorgen, samen met de bestuurders van deze eilanden en het bestuur in Nederland, om te zorgen dat onze inwoners, dat hun leven zo mooi en zo goed mogelijk is als we dat kunnen maken. Dat er sprake is van welvaart en voorspoed voor iedereen. Een sterke economie, weerbare landen, maar wel gezamenlijk binnen het koninkrijk. En waarom het nou zo belangrijk is om elkaar ook hier live te zien, is omdat we dan elkaar ook beter kunnen verstaan. Want daar waar we verschillen hebben van meningen of verschillen vanuit onze achtergronden, is het ook goed om die met elkaar te delen, daar begrip voor te hebben en dan toch ook samen te werken aan één oplossing. En dat is wat mij betreft het allerbelangrijkste. En overigens vind ik het fantastisch om hier te zijn. Ik ben nu voor de 3e keer in het gebied en ik kom ook heel graag weer terug. Bedankt, staatssecretaris, voor uw antwoord. We gaan naar de volgende vraag. RMB Nieuws, Richard Valentin uit Curaçao. Met andere woorden, mevrouw Van Huffelen-Kogo is niet van toepassing, zoals het is voor ons en ook niet eerlijk. Ja, we hebben gezamenlijk natuurlijk een rijkswet gemaakt. En die hebben we ingediend bij alle parlementen. En de bespreking vandaag ging over wat is onze reactie op de vragen en de statements van die parlementen. Dus daar hebben we met elkaar aan gewerkt. En daar is denk ik door premier Wever-Kroes een goed statement over gegeven namens ons allemaal. Namelijk dat we met elkaar aan het werk gaan om te zorgen dat die noodzakelijke hervormingen van de economie van de landen, de basis waarop de weerbaarheid kan worden gerealiseerd, waarop de autonomie kan worden versterkt en het leven van mensen kan worden verbeterd, dat we daar samen aan blijven werken. Bedankt, staatssecretaris. De volgende vraag van Neftali Leito, di Television Direct. Corsou alogra negociar e punto ng ding motion di Parlamento di 26 de April. Alogra também negociar e punto ng ding carta com Premier Pisas Amanda Van Huffelen na comienzo de April. Naftali Leito van Direct TV. Heeft Curaçao al kunnen bereiken om punten die gedurende de motie van het parlement behandeld zijn op 26 april te onderhandelen? Dat is voor jou. Sim. Ja. Voor wie is dat? Voor mij? Okay. Ja. Voor premier van Curaçao. Ok, feliz tarde a tu presidente, feliz tarde a tu estão discutindo via de of outro meio de comunicação. Em princípio, vou perguntar, maneira a senhora Fernando Bisa e também senhor Wever, no caso aqui, e Felina Bisa, nós está bem junto para nós poder deliberar netamente o ponto na aqui para nós poder chegar na palabração. Algo que nós assacamos um statement junto, de qual statement aqui, nós também seguir canalizar essa aqui para nós chegar mais tanto possível na possível cenário, caminho de cenário, e nós vamos discutir essa que deve tomar lugar mais ou menos de acabamento de agosto, que é sei me pobisa, tem essa aqui para o que trata é ponto na carta, mas que é mesmo ponto com a bisipata arriba, que nós está canalizando o processo para que não augustus nós continuar com essa aqui. Esse é me pobisa tem no momento na. Dank je, premier Pisas, bij Contesta. We gaan door naar de volgende vraag, ook van Naftali Leito, di Television Direct. Kiko, concretamente te lo que alogra voor die negociación? Wat is er concreet bereikt wat betreft deze onderhandelingen? Premier Pisas? Bom, ja, maar ik kan praticamente pergunta de cair em repetição, pelo qual me provisa citar que augustus nós está continuar com a negociação, mas nós tusa
e negociação tá 1, 2, 3, tu coisa tomar lugar, por dado momento, sim, por dado momento, nós chega na que nós continuar com a negociação, de zaken te zeggen na augustus. Bedankt premier Pisas. We gaan door naar de volgende vraag van Neftali Leito, di Television Direct. Durante a reunião do Parlamento de Jabierna, em 27 de junho, promete o ministro Gilmar Pisas a indicar que estava em acordo com a Holanda, marana 100, pero esse 100 não aqui não chega. Entre outros, sobra 100 para Barak, 100 para garantir fundos, fundo para escola. Kita o primeiro-ministro seu sentimento para com esse aqui, a deliberar com o secretário de Estado Van Huffelen, riba esse aqui, a chegar a acordo que dia é placa aqui lobini e que montante de placa, se não a chegar a acordo de com, tamará na outra condição não? Bom, Gedurende de vergadering van het parlement van het afgelopen vrijdag 27 juni heeft de minister Gilmar Pisas aangegeven dat er tal van afspraken met Nederland verbonden waren aan geld, maar dat deze gelden nooit aangekomen zijn. Onder andere dat er geld over zou zijn voor Barak, geld voor de garantiefonds, geld voor de scholen. Wat is het sentiment of gevoel van de minister wat dit betreft? Heeft men hierover met staatssecretaris Van Huffelen onderhandeld? Is men gekomen tot een akkoord op welke dag dit geld vrijkomt en het bedrag en wat het bedrag is van dit geld, deze gelden? Als men niet tot een akkoord is gekomen, wat is hiervan dan de reden? Is dit gebonden aan andere voorwaarden? sim, mas nós estamos tem quadro de encerramento de acordo. Pelo que trata corro, aí chega a certo acordo na político. Acordo político está para encerrar com bem diferente outro fundo, mas por exemplo 30 milhões, pelo que trata fundo na escola. Caminho que aqui na nossa loja é espaço necessário para nós poder chegar na escola, que está operando sabe, para hopi aia. Junto com ele também lo bini fundo na para ajudar com o Barak, tem quadro de problemática internacional que nós temos, que está passando com o trato, quando vista com pessoas aqui indocumentado não está indo e trato mas nem me está. Então, junto com ele também tem opi diferente outro acordo mas. Então, o qual mas o parlamento está com para o que trata é fundo aqui diferente não chega, o que nós temos, o que trata Barak na Kosovo, o que nós temos é intercâmbio com a Holanda para o que nós e sobre a cena aqui. Tudo o que trata com sua parte, não sei se tudo o qual Holanda pede, para o final de essa aqui não chega, se mantém no parlamento, junto com ele também, mas consumimos para o que trata escola, e fundo de 30 milhões por disponível, pouco não chega, e assim é porque não mencionar diferente acordo que estava tendo em quadro de acordo político, de qual Kosovo se com Holanda, então o qual mantém Holanda está com o fundo na está dando para chegar, então com toda sinceridade, nós esperamos que um tal dança tenha que estar aqui, que está sobre o desenvolvimento de Kosovo. Então, para mim, prosseguir, a pergunta tem duas partes, então penso também que se há um acordo de cono e também há outra condição, no momento aqui, não tem espaço necessário, para maneira sempre, nós cada como país, está aí para intercâmbio com o secretário de Estado, o Sr. Van Huffelen, então, que é o seguinte tópico de parte de Kosovo, qual nós temos a petição para nós possível e deliberar que falta precisamente e que nós temos que atender nos meses para fora na que pode chegar para outra palavra concreta que nós temos com outros aqui dentro. Dank u, premier Pisas, para contestar. Nós continuamos com a seguinte pergunta da sala. Tabini de Richard van Nu.cw. Voor secretaris Alexandra Van Huffelen. De Curaçaose regering en het parlement hebben nogal wat bezwaren tegen de KOGO. Het lijkt erop dat deze bezwaren mede zijn ingegeven door het controlemechanisme op de uitgaven van het land. Wat vindt u hiervan? Nou, het is zo dat we vandaag met elkaar hebben gesproken over de reactie op de Rijkswet. Die van belang is natuurlijk voor alle landen. En onderdeel van die Rijkswet, ik kijk ook even naar de vraag die er staat, is dat we met elkaar zorgen dat we niet alleen maar hervormingen uitvoeren, maar dat daar natuurlijk die liquiditeit zijn van Nederland tegenover staat.
En wat ik ongelooflijk belangrijk vind is dat wat we gaan bereiken in de komende tijd en waar we verder over gaan spreken, precies leidt tot dat wat ongelooflijk belangrijk is voor de landen hier. En dat is dat de noodzakelijke hervormingen plaatsvinden, dat die ten goede komen aan de mensen die hier wonen, dat die de economie van de landen weerbaarder maken. En daar zijn we goed over in gesprek geweest vandaag. Daar gaan we ook verder over spreken, in eerste instantie weer in augustus. En daarbij wordt natuurlijk rekening gehouden met de punten die gemaakt zijn door de verschillende parlementen, zowel hier in het Caribisch gebied als in Nederland, om te zorgen dat we een overeenkomst maken die ook straks, naar wij hopen, gedragen kan worden door alle parlementen. Bedankt, staatssecretaris. We gaan door naar de volgende vraag. Het is van Andrew Dick from TV Carib St. Martin. The question is to the Prime Minister of St. Martin, Sylvia Jacob, and the State Secretary Alexandra van Huffelen. In 2021, the Parliament of St. Martin passed a motion that the government of St. Martin make it priority to request debt cancellation, as this is the only recourse that will help to the country get out of the debt owed the Netherlands. How far is the process, and is this the Netherlands willing to discuss the motion passed by Parliament? Thank you for the question via you from Mr. Dick. Indeed, we have briefly discussed this matter. However, we don't have a conclusion as yet in relation to the broader discussion on the COHO held today specifically and the links to the reforms. We will continue to bring forth this point in our discussion moving forward. And of course, this will all depend on how the Dutch government stands in relation to that. So there is no outcome at this moment, and we will continue to have this discussion. Thank you, Prime Minister Jacob. State Secretary? Ja, ik kan me daarbij aansluiten. Het is natuurlijk zo dat we met elkaar spreken over de manier waarop we de hervormingen die noodzakelijk zijn in de landen het beste kunnen realiseren. En daar hebben we met elkaar over van gedachten gewisseld vandaag. Daar gaan we ook verder over spreken vanuit het grote belang dat daaraan verbonden is. We blijven overigens ondertussen gewoon doorwerken. We hebben een tijdelijke werkorganisatie die aan het werk blijft om die hervormingen vorm te geven, inhoud te geven, te zorgen dat die in een zo hoog mogelijk tempo ook daadwerkelijk worden gerealiseerd, wat ongelooflijk belangrijk is. Maar we zijn er nog niet en we gaan met elkaar verder in de komende tijd. Bedankt, staatssecretaris, voor de antwoord. We gaan door naar de volgende vraag. Question from SMN News from Bibi Hodge Shaw. Why is the Netherlands is placing further condition for the removal of the 12.5% cut instead of allowing the countries to remove the cut immediately, considering the high cost of living? Ik denk dat dat een vraag voor mij is. Hè? Wat wij hebben besproken gisteravond en ook nog voor een deel vandaag met de vakbonden die langskwamen, is dat wij vanuit Nederland ook heel duidelijk hebben aangegeven dat wij heel graag de landen de ruimte willen geven om die 12,5% salarisreductie ook af te bouwen. In het tempo dat voor de landen ook draaglijk is. Daarbij geldt een aantal voorwaarden die niet nieuw zijn, maar voorwaarden zijn die we al eerder met elkaar hebben afgesproken. En Nederland vindt het van belang dat de landen daaraan voldoen. We zullen dat in de Rijksministerraad aanstaande vrijdag bespreken. We hebben daarover overeenstemming met Aruba, niet op dit moment met Curaçao en Sint Maarten. Maar in de Rijksministerraad spreken we daar aanstaande vrijdag over. En ik hoop dat dan zo snel mogelijk ook alle landen zullen instemmen, zodat ook daadwerkelijk die salarisreducties kunnen plaatsvinden. Bedankt, staatssecretaris, voor het antwoord. We gaan naar de volgende vraag. Het is van Gilbert Sparen, Organización Plataforma Direct Media Curaçao. Pregunta 1. Para secretario de Estado van Huffelen. Aangezien er veel ophef en op het aanmerkingen zijn en er is zelfs ook bewezen dat het inhouding van 12,5% van het personeel van overheid een averechtse uitwerking zal hebben. Mijn vraag is, waarom houdt de Nederlandse regering voet bij stuk en vertikt meteen een beslissing te nemen om de maatregel te verwijderen?
Nou, het is goed dat die vraag gesteld is, want wat de regering in Nederland wil, en ik zelf ook, is precies het omgekeerde. We willen heel graag dat zo snel mogelijk de mogelijkheid er is voor alle landen om te zorgen dat die salarisreductie, die 12,5%, ook kan worden afgebouwd. Nogmaals, in het tempo dat de landen daar zelf ook voor willen kiezen. Dus wij hebben aangegeven op basis van de verzoeken die we daarvoor gekregen hebben vanuit de verschillende landen eerder dit jaar en ook de gesprekken die ik daarover heb gevoerd met de vakbonden hier op Aruba, maar ook in Sint Maarten, heeft de Nederlandse regering daar een voorstel voor gedaan waarbij wij het belangrijk vinden dat er een aantal voorwaarden gelden voordat die afbouw ook daadwerkelijk kan plaatsvinden. Maar als aan die voorwaarden wordt voldaan en de Rijksministerraad dat ook zal beslissen, aanstaande vrijdag staat het op de agenda, dan kan het ook daadwerkelijk plaatsvinden voor die landen die natuurlijk ook daarmee instemmen. Bedankt, staatssecretaris. We gaan door naar de volgende vraag. Ook van Gilbert Sparen, Organisación Plataforma Direct Media Curaçao. Pregunta 2 para señora Alexandra van Huffelen. In het geval van een uitgebarste algemene staking op zowel Aruba en Curaçao, veroorzaakt door deze maatregel, welke standpunt zal Nederland innemen? Nou, ik denk dat het dus niet nodig is om die staking uit te voeren, want Nederland is voorstander van het afbouwen van de salariskortingen. Bedankt, staatssecretaris. We gaan naar de volgende vraag van señor Ricardo Martinez, die 90.9 FM naar Curaçao, para mijn pres, señor Pisas. E viaje para Aruba, de bestuurlijk overleg 4 landen, minister-president Pisas está satisfecho con el resultado para lo que está el mandato que su parlamento amanda minister-president Pisas cune, die con sí of die con no. Van de heer Ricardo Martinez van 90.90 FM te Curaçao. De vraag is voor minister Pisas. Bent u als minister wat de reis betreft naar Aruba in verband met het bestuurlijk overleg 4 landen tevreden met het resultaat wat betreft het mandaat waarmee het parlement u als minister gezonden heeft? Waarom wel en waarom niet? Bom, no qual eu visitar como Curaçao, de casa que não está sumamente satisfecho, mas nem bisacaba, senhora Evelyn, Weaver Cruz, de casa que é um statement, dat statement é se analisar bom, tá bisa hopi, anda junto com ele, nós tá bisa Augustus, nós sigue com conversação, assim na final nós chega na acordo na iba diferente terreno que já nós papiando o check-up, que mais se tem bisa, me tá hopi contento, pessoal, nós lugar nós tá na hopi grande, de acordo na nós tem que chega na finalização de saque. Dank u, premier Pisas, bij contesta. Nos bij na de volgende vraag. Kota Steven Cyrillen, the Voice of St. Martin. My question, as can see below, is for the State Secretary, Alexandra van Huffelen. Singly, Curaçao and St. Martin are objecting to the COHO. Is this current form? How do you, as the State Secretary of the Kingdom Relations, intend to remedy the situation? Nou, nadat wij de wet hebben ingediend, hebben de drie landen samen met Nederland als 4e land bij de parlementen, bij de Staten en bij de Tweede Kamer, zijn er door die Staten en door het parlement vragen gesteld. En vandaag hebben we met elkaar overlegd over de beantwoording van die vragen die gesteld zijn. En we hebben net aangegeven in het statement dat namens ons allen is voorgelezen door premier Weaver Cruz, dat we met elkaar nog in gesprek zijn. We zijn daar nog niet uit. We gaan daar ook mee verder, maar we zijn met elkaar nog aan het spreken. En de 3 Caraïbische landen hebben aangegeven ook een voorstel te willen ontwikkelen om dat gesprek nog een stap verder te helpen. En daar kijk ik natuurlijk naar uit om dat ook te ontvangen. En dan kunnen we daar ook in augustus met elkaar verder over overleggen. Bedankt, staatssecretaris. We gaan naar de volgende vraag van Luis Anibal Villegas Hernandez, periodista freelance Aruba. Zijn er bezwaren over een breed beschermingsbeleid, asiel, nu de voorganger van mevrouw Van Huffelen een tranche liquiditeitssteun heeft stopgezet wegens schendingen van het EVRM door Curaçao en door onrechtmatige aanhouding en inbewaringstelling vorige week van Michael Chavez lijkt de tijd rijp te zien hoe het Koninkrijk op dit terrein eenduidig kan optreden.
Ja, het werd net ook al door iemand anders gevraagd. Maar het feit is inderdaad dat het ongelooflijk belangrijk is dat overal in ons koninkrijk mensen die asiel aanvragen een juiste procedure kunnen doorlopen die gebaseerd is op het Verdrag van de Rechten van de Mens. En dat betekent dat je niet alleen asiel kunt aanvragen, maar dat je ook hulp kunt krijgen van een advocaat, dat je bezoek mag ontvangen en dat je kunt verblijven op een plek die ook voldoet aan de eisen die het Verdrag voor de Rechten van de Mens daaraan stelt. Kort en goed, een prettige en goede verblijfplaats. Daarover is discussie geweest in de afgelopen tijd met Curaçao. We hebben afspraken gemaakt over de stappen die wij zetten en de stappen, met name het schenken van middelen, doneren van middelen en de stappen die Curaçao daarvoor gaat zetten. We zijn nu in de laatste en afrondende fase daarvan en gaan ook met elkaar daar verder over in gesprek. Maar het blijft bovenaan staan wat ons allen betreft en zeker wat Nederland betreft, dat mensen die asiel aanvragen op een goede en menswaardige manier moeten worden behandeld in het hele Koninkrijk. Bedankt, staatssecretaris. We gaan door naar de volgende vraag. De Daily Herald gericht aan staatssecretaris Van Huffelen. Als inwoners van de eilanden op zoek gaan naar hun familiegeschiedenis in verband met nalatenschap, komen velen uit bij het Nationaal Archief in Den Haag. We gaan door naar de volgende. Gaat Congo voor het erfgenamen makkelijker maken om toegang te krijgen tot essentiële informatie voor het claimen van hun erfdeel, zoals het rechtmatig eigendom van stukken grond op de eilanden? Nou, de Rijkswet gaat niet in het bijzonder daarop in. Maar ik weet, en dat heb ik besproken ook op de Besseneilanden, op Saba en Stecia met name, maar voor een deel ook op Bonaire, dat het soms onduidelijk is hoe het bezit van grond op de verschillende eilanden is verdeeld. En dat er soms ook onverdeelde boedels zijn. Het aanpakken van dat probleem is iets wat we met de Besseneilanden hebben afgesproken te gaan aanpakken in de bestuurlijke akkoorden die we hebben gemaakt. Als eenzelfde thema ook zal spelen in de landen, dan vind ik dat goed om daarover in gesprek te gaan. Het is niet noodzakelijkerwijs een onderdeel, of beter gezegd, het is niet wat mij betreft een onderdeel van de afspraken die we maken rondom de hervormingen. Maar ik kan me goed voorstellen dat we hier verder met elkaar over in overleg gaan. Bedankt, staatssecretaris. We gaan naar de volgende vraag. En dat is van Melissa Stamper, freelance op Aruba. Ga je graag het woord over. Hi, goedemiddag. Ik heb een vraag voor alle 3 eilanden eigenlijk. Aangezien de problemen voor de eilanden verschillend zijn, vandaag werd gezegd dat de eilanden gaan werken om samen een gemeenschappelijk scenario uit te werken. In hoeverre is dat mogelijk? Zal ik alvast beginnen dan? Het zijn twee aparte dingen. De uitdaging die Aruba meemaakt, die Curaçao meemaakt, die Sint Maarten meemaakt, dat zijn allemaal verschillend. Het verschilt per land. Daar zijn we allemaal mee bezig met het landspakket, met de hervormingen en aandachtspunten, zoals bijvoorbeeld Sint Maarten heeft extra aandacht voor de orkaanseizoen. Wat wij samen zullen gaan uitwerken, dat heeft te maken met alternatieven van hoe we zullen ervoor kunnen zorgen dat de hervormingen daadwerkelijk ook plaatsvinden. Dus daar hebben we de volgende weken veel meer contact over. En als wij er iets over kunnen zeggen, dan zullen we dat doen. Ik denk dat het nu prematuur is om daar nu op in te spelen. Sí, em princípio, a maneira que a Infelina Bisa, nós estamos de mesmo pensamento que no momento aqui nós temos uma abertura e nós seguimos a deliberação para augustus aqui nós podemos na algo mais concreto, então assim nós podemos ir adiante, que men, maneira Bisa capa nós está o Bisa satisfeito com a maneira que constant abai o dia já, então nós está para augustus próximo nós temos mais informação para tu Island. Aruba, Curaçao e Sint Maarten tem caso aqui. Thank you for the question. I think it, of course, would have been great if we could have had something more to say today, but I think it is still good that all 3 countries are willing to work on one scenario and work out the real content in terms of bringing a presentation to the table for further discussion and deliberation. So we look forward to being able to do that.
Oké, ik heb een vervolgvraag daarop. Hadden jullie dat verwacht vandaag? Hadden jullie verwacht dat jullie niks concreet zouden hebben vandaag? Nou, ik denk dat wij, als je dit soort high-level vergaderingen binnentreedt, dan weet je nooit van tevoren wat je te wachten staat. En het is heel belangrijk om goed te werken aan expectations management. Wij zijn tevreden met de uitkomst, want nu weten we waar wij ons zullen concentreren de komende tijd. Se me pode agregar algo acerca com o bem, para mim quando chega na posterior niveau, tem ambtelijk niveau, to inanan ta hiba diferente puntos de conversação, ta doen een insteek. Die tu Islanden, en to sei nossa acidentar, to sei tabata de factor na que nós propisa que por forward diferente direção, pelo menos por ter vista mais ou menos que lobo sigue de conversação. Para lo que se trata, ele ainda que nós trata o expert em sua totalidade. Indeed, I think I mentioned that briefly, that would have been the hope. Of course, with all the work that has been done on the ambtelijke niveau, on the level of the civil servants, who have come very far in preparing the scenarios. But at least now we, as my colleague mentioned, know where we are together on one line as three countries willing to work towards and to fill that in together. Oké, dankjewel. Ik heb nog een vraag. Deze is eigenlijk voor premier van Aruba. Voor Aruba, welke huidige afspraken zijn er eigenlijk, gaan mee in de volgende gesprekken en welke afspraken moeten nog onderhandeld worden? Misschien kun je je vraag verduidelijken. Afspraken in welke zin? Nou ja, sinds we zijn al lange tijd bezig met de afspraken om de hervormingen. En we zijn nog aan tafel, zeg maar. Dus welke huidige afspraken is Aruba eigenlijk nog steeds, staat Aruba nog steeds achter? En welke moeten nog onderhandeld worden? Bijvoorbeeld inkort in de zorg, inkort personeelskosten. Welke is Aruba mee eens? Dank voor de vraag. De hervormingsplannen die zijn vervat in het landspakket. Het landspakket bepaalt per kolom welke acties ondernomen moeten worden, zodat we financieel er sterker voor staan, in de zorg, in onderwijs, dus op verschillende terreinen er sterker voor staan. Landspakketten, de werkwijze is dat je dan aan het begin van een kwartaal afspreekt welke de taken zullen zijn waar je je op gaat concentreren in het volgende kwartaal. We hebben net de uitvoeringsagenda voor het derde kwartaal 2022 ondertekend en die gaat aanstaande vrijdag naar de Rijksministerraad. En als dat vaststaat, dan zullen we dat ook als zodanig publiceren. En daarin staan al de acties. Aruba staat achter al de gemaakte afspraken in het landspakket. Wat wij proberen te doen elk kwartaal in dit agenda is een beetje de prioriteiten een beetje stellen bij elke van de taken, want we hebben een beperkte capaciteit. Maar we staan nog steeds achter de afspraken die we in het landspakket hebben gemaakt. Dat is dit weekend niet aan de orde geweest. Dat loopt een ander traject en daar staan we nog achter. Bedankt premier Wever-Kroes voor uw antwoord. We gaan naar de volgende vraag van mevrouw Dilma Arends-Geerman van Bondia Aruba. Goedemiddag allen. Daar heb ik wel een vraag, want als Aruba achter de landspakketten staat en achter de hervormingen, wat waren de knelpunten die eigenlijk toelieten dat er geen afspraak gemaakt kon worden ditmaal? En zoals ik zei, we hebben nu niet gesproken over landspakket. Landspakket is niet ter sprake gekomen omdat dat een lopende procedure is. Die is in uitvoering. Daar zijn er geen issues mee. Als er echt issues zijn, dan worden die geëscaleerd en dan bespreek ik dat apart met de staatssecretaris. Maar dat is nog niet gebeurd, want we kunnen het tempo nog steeds aan. Dus dat was niet eens op de agenda. Nee, maar wat zijn de issues dan dat jullie niet hadden kunnen uitkomen tot een gezamenlijke afspraak vandaag? Ja. Je hebt het dan over het COHO. We hebben vandaag 3 scenario's besproken. De landen hebben een presentatie gedaan van de 3 scenario's. Heel diepgaand. Ik vond het heel informatief.
En er is ontzettend best gedaan door de professionals die dit hebben gedaan. En wij hebben als de Caribische landen nu gekozen voor een van die scenario's, maar die moeten we nog gaan uitwerken. En als we dat hebben uitgewerkt, komen we weer bij elkaar op een bestuurlijk overleg om dat te bespreken. En dan kunnen we zeggen of we er wel uitgekomen zijn of niet. Dus het gaat om zeg maar, de orgaan Coho zelf en welke autoriteit Coho zal hebben. Dat is wat... En de Rijkswet, ja. En Dat de stond op de Rijkswet. agenda, ja. Maar ondertussen gaat TWO toch door met de afspraken die gemaakt hebben. En TWO is berust niet op geen enkele Rijkswet. Maar hebben ze wel dezelfde zeg maar, ja, autoriteit? Nou, ik moet zeggen, de wijze waarop Aruba met de TWO samenwerkt is een hele prettige. Wij hebben een goede werkrelatie met TWO. Er is nog nooit een discussie ontstaan van heeft de TWO wel of geen autoriteit of bevoegdheid. Wij onderkennen hier in Aruba, ik bedoel, wat in het landspakket staat, dat hadden wij zelf in onze masterplan staan. Dus de meeste van die acties zijn acties die wij al lang kennen. Dus het is nu een kwestie van doen en niet meer uitstellen. Wij hebben nog geen discussies of issues gehad met de TWO. Wij erkennen de status van de TWO, we respecteren dat. En we doen ons best om te voldoen aan de afspraken. En ik moet zeggen, als wij echt in de clinch zitten met tijd of met capaciteit, dan heeft de TWO altijd een luisterend oor. Of het altijd lukt, weet ik niet, om hen te overtuigen. Maar tenminste kan erover gesproken worden. Nee, dus wij vinden de manier van werken nu met de TWO vinden we een prettige. Het gaat goed, dus ik zou zeggen, behouden zo. Nou, mijn laatste vraag is dus aan u, mevrouw Van Huffelen. Vandaag heeft de minister van Financiën een persbericht, in haar persbericht aangegeven dat Aruba niet aan de aanbevelingen, aan alle aanbevelingen van de CFT kan voldoen. Want anders zou zeg maar het hele runnen van de Arubaanse overheidsapparaat in de clinch komen. Als Aruba dat niet aan die normen voldoet van 2018 en CFT, wat ze al gezegd hebben, dat ze een aanwijzing zullen aanraden, wat zou de houding zijn van de Nederlandse regering? Nou ja, wat ik weet is dat er nog gesprekken lopen. Hè. Aruba gaat reageren op de voorstellen die CFT heeft gedaan. Ik denk dat het goed is dat we daar eerst naar kijken, naar wat dat oplevert. En dan zullen we uiteindelijk natuurlijk een besluit moeten nemen met elkaar in de Rijksministerraad. Maar dat doen we uiteraard pas na overleg met het land Aruba. Dus ik denk dat we nog niet zo ver zijn in het scenario dat we al een keuze moeten maken. Het is natuurlijk wel heel erg belangrijk dat er goed gekeken wordt door Aruba naar de aanbevelingen van het CFT. En ik weet ook dat dat gebeurt. Bedankt, staatssecretaris, voor het antwoord. We gaan naar de volgende vraag van mevrouw Sharina Henriques van Caribisch Netwerk. Madari. Even voor de transparantie naar het volk. Ja, een hele groep ambtenaren komt altijd mee en is altijd bezig natuurlijk met het voorbereidend werk voor onderhandeling. Dus als er dan de 4 premiers samenkomen die weinig tijd hebben, dan neem ik aan dat er iets nieuws te melden is. Was dat dan toch niet de verwachting? Wat is dan misgegaan dat er nu niks te melden is? Had dat niet al duidelijk moeten zijn toen de ambtenaren bij elkaar kwamen? Lag er niet al iets waarvan jullie dachten misschien dit weekend na hevig onderhandelen in ieder geval met elkaar dat jullie eruit zouden komen? Nou, die vraag is ja, eigenlijk ja? voor de premier en ook voor de staatssecretaris, eigenlijk voor iedereen. Nou, als je mij vraagt, dan ben ik heel tevreden. Niet alleen over de wijze van het overleg, maar ook wat eruit is gekomen. Er is richting. Het is natuurlijk geen makkelijke materie. Het is ook niet iets wat je 1, 2, 3 oplost. Op ambtelijk niveau zijn de voorbereidingen gedaan, de presentaties zijn gedaan. En wij hebben nu besproken, echt in-depth besproken. En wij hebben nu, de 3 Caribische landen hebben gekozen voor 1 alternatief en daar gaan we mee verder. Wij nemen onze tijd. Dit is een serieuze materie en we willen het goed doen. Dus ik vind dat het goed is gegaan. En uit transparantie, met name voor transparantie, stel je voor dat we na de vergadering de staatssecretaris meteen het vliegtuig was opgestapt en geen persconferentie had gegeven. Nou, dan denk ik dat dat niet echt transparant was. Dus vandaar. If I may add, indeed, there was a lot of work done, but the mandate of the ambtelijke groep
is to prepare the 3 scenarios. So there was a discussion. These are 3 scenarios that are possible, and they were to work those out, presented to us for a decision. Of course, seeing some of the explanations for the first time, it will take some time. We can find ourselves as 3 countries in one of them, helaas not all 4, or we would have been saying a different thing here today. But indeed, 3 countries, the Caribbean countries, have an agreement as to how they would like to move forward, and so it is a step forward in the correct direction. Sim, me pode agregar, Seca. Bom, e trajecto aqui tem 2 anos caminhando, de qual nós como Kosovo, nós temos 1 ano com isso aqui. Wanneer ze van falando bisa, tem uma diferença muito grande ou bota cinta, bota virtual, of ambtenaar ambtelijk niveau preparar aqui para como bota bem personalmente, que men é ponto nada é ponto na discussão basta intensivo, então com emeta para solução, então timbiabo da sale for, timbiabo da sale for. No caso que não se sale for, nós está continuar augustus que men para nós também como vai vir controle na sua ponência, nós está com reunião aqui da botar o frutífero, mas somos nós tour, tawak bem-estar do povo, então para poder no bem-estar do povo, vamos tomar uma decisão. Mesmo a família minha decisão descabida que pode depois vou ter que lamentar isso aqui. Staatssecretaris dan? Ja, het is inderdaad zo dat het gaat over echt iets. Deze Rijkswet die we gezamenlijk hebben ingediend bij de parlementen en ook de opmerkingen die vanuit de parlementen zijn gekomen zijn fundamenteel. Dus dat vergt een goede discussie en die hebben we hebben onze medewerkers natuurlijk gevoerd. We hebben soms 1 op 1 er al over kunnen spreken, maar nu pas voor het eerst met z'n allen. En omdat het ook ergens over gaat, is het voor ons allemaal ongelooflijk belangrijk dat we goed van elkaar horen wat de belangrijke punten zijn, wat de pros en cons zijn. En dat we op basis daarvan verder werken. En we nemen daar inderdaad de tijd voor die nodig is, die wij ook allemaal belangrijk vinden, terwijl we ook doorwerken. Dus we hechten allemaal heel erg aan het feit dat we die hervormingen die voor een deel al langlopend zijn, dat we die ook echt doorzetten, dat we daar onze daadkracht en mankracht achter zetten, menskracht, van alle kanten, dus ook vanuit Nederland. En daar zal ik ook zeker mijn steun voor blijven houden, want wij vinden het ook belangrijk dat dat doorloopt. Maar over de vormgeving van het orgaan dat daarop verder toezicht gaat houden en hoe we dat allemaal in elkaar steken, daar hebben we nog niet een overeenstemming over en daar praten we dan ook met elkaar verder over. Hoe lang geeft u als staatssecretaris nog de tijd? Want het duurt natuurlijk al 2 jaar en uw voorganger die liet altijd blijken dat hij behoorlijk wat haast had. Geeft u dan veel meer ruimte? Is er een deadline of zo? Zeg in augustus moet u het met elkaar eens zijn? Nee, ik vind het belangrijk dat we de tijd nemen die nodig is en terwijl we ondertussen ook verder werken. Okay. Laatste vraag. Het gaat over, ik heb de vakbonden gesproken van Curaçao en Aruba. En ik hoor verschillende dingen. Bijvoorbeeld, net zei de staatssecretaris, ja, met Aruba zijn we erover uit. Het gaat even over die 12,6% salariskorting van de ambtenaren. En de vakbonden zeggen, ja, we hebben in het overleg gehoord dat het nog helemaal niet zo concreet is. Dus eigenlijk is de premier van Aruba luchtkastelen aan het verkopen. Zou ik van u beiden een antwoord kunnen krijgen hoe het nu werkelijk zit? Dan zou ik de staatssecretaris uitnodigen om te beginnen. Want Ja, misschien dat is goed. geloven ze niet in mijn Ja. kastelen. Nou, de kern is dat we de verschillende landen hebben aangegeven, wij willen heel graag dat die salariskorting dat die kan worden afgebouwd. Daarover zijn we al in gesprek eigenlijk vanaf ongeveer februari de eerste brieven daarover gewisseld en andere vanuit de verschillende landen. En vanuit Nederland hebben wij gezegd, wij steunen dat. En we steunen dat eigenlijk nog meer sinds we in de huidige situatie zitten die ertoe leidt dat er grote inflatie is over de hele wereld, maar die heeft natuurlijk ook hier effect. Dus het kunnen afbouwen van die 12,5% is wat Nederland betreft ook een reële eis die de landen hebben gesteld en die ook door de vakbonden aan mij zijn gecommuniceerd in de gesprekken die ik met hen over de afgelopen maanden heb gevoerd. Wij vinden het dus belangrijk dat dat kan. Nederland heeft aangegeven dat we dat willen doen onder een aantal voorwaarden die we overigens aanstaande vrijdag pas zullen bekrachtigen in de Rijksministerraad.
En daarover zijn we in overeenstemming met Aruba. Aruba heeft gezegd, wij vinden die voorstellen, die voorwaarden ook reëel. En wij gaan eraan voldoen, of wij gaan proberen daaraan te voldoen, zodat we ook daadwerkelijk over kunnen gaan tot het afbouwen daarvan. Dat is wat we besproken hebben onderling. En dat is ook wat we vanmiddag besproken hebben met de vakbonden. Want even voor de helderheid, los van de techniek is het ons oogmerk, zowel van het land Aruba als van ons, maar Aruba kan voor zichzelf spreken, om te zorgen dat we dit ook kunnen gaan realiseren in de komende tijd. We snappen de noden van de mensen, met name met de kleinere inkomens, die getroffen zijn door het feit dat zij hun inkomen is verlaagd in de afgelopen tijd als gevolg van de situatie rondom de pandemie en de economische malaise die daar hier op het eiland het gevolg van was. En als ik kan toevoegen, wij hebben samen gesproken over de voorwaarden. Het was eerst 3 en dan 8 en nu 4. Daar hebben we het nu over. We hebben een overeenstemming bereikt samen met de staatssecretaris dat deze 4 voorwaarden dus voorgelegd worden aan de Rijksministerraad. En die 4 voorwaarden, dat probeert Aruba met man en macht aan te voldoen. De eerste voorwaarde is dat de landsverordening normering topinkomens ingevoerd moet worden. De Staten behandelen dit volgende week maandag. De tweede voorwaarde is dat we hier middelen in de begroting voor moeten hebben. Dat hebben we. Ook is afgesproken dat we compensatiemiddelen moeten aanwijzen binnen de begroting. Hebben we ook gedaan. En het laatste wat deze voorwaarden betreft is dat het CFT daarover een oordeel moet geven. Daar zijn we nog over in afwachting. Ik kan ook niet zeggen wat CFT gaat zeggen, maar als dat er komt, dan gaan we daar zeker mee aan de slag. De derde voorwaarde is dat de inkorten bij politici in stand blijven. Dat is geen issue. En de vierde voorwaarde is dat bij volledige afbouw het land geen beroep meer kan maken op afwijking van de norm. Dat is toekomstmuziek. We zijn nu nog niet bezig met de volledige afbouw, maar de voorlopige afbouw. Dus dat is de stand van zaken voor wat betreft de voorwaarden. Stap 1, Rijksministerraad aanstaande vrijdag. Want als die niet worden goedgekeurd, dan is het een andere situatie. Stap 2, CFT-advies afwachten. Stap 3, de statenbehandeling afwachten. En dan hebben we voldaan. En dan zullen we daarover in gesprek gaan. En dan krijgen we het laatste, zeg maar, het zijn om door te gaan. En het streven is nog steeds in juli de 5% uitbetalen. Bedankt premier Wever-Kroes en staatssecretaris voor al uw antwoorden. We gaan naar de volgende vraag van meneer Espinosa van 24hora.com. Minister President, Wever-Kroes, denk merdia nós temos chance para entrevistar o sindicato, não estava basta decepcionar. Dus não estava sindico na hora maneira, meu colega mencionou rato passado, na hora vendi luchtkasteel, na sindico minister estava para de prensa pintou totalmente outro beeld de qual situação e não está lamentar aqui mais. Sin embargo, Cintia Wogo tinha totalmente outro cambio de tono, die minister President. Combin is aqui. Marco, volgens mij had jij dit heel makkelijk kunnen rechttrekken voor ze. Want jij zit in alle mijn persconferenties, dus je hebt precies gehoord wat ik heb gezegd. En het is niks anders dan wat ik net nu heb gezegd. Ik heb toen aangekondigd dat we samen met de staatssecretaris, dat de staatssecretaris mij heeft geïnformeerd dat wij kunnen beginnen te werken aan de afbouw. Dat heb ik toen gezegd. Er zijn een aantal voorwaarden en Aruba gaat daaraan voldoen. De eerste stap, ik ben toen naar het parlement gegaan, weet je nog? Ik heb het parlement uitgelegd wat de voorwaarden zijn, want 2 van die voorwaarden raken het parlement. Dus dat heb ik toen meteen gedaan. We hebben daarover ook weer een persconferentie gegeven. Dus ik heb vanaf het begin dat de staatssecretaris mij op die donderdagmiddag heeft gebeld en gezegd: het is mij gelukt om mijn collega's, of vrijdag, na de ministerraad, om mijn collega's te overtuigen dat jullie het pad op kunnen om de versoberingsmaatregelen af te bouwen, heb ik elke keer hetzelfde gezegd. De vakbonden willen van mij zwart op wit dat ze het geld gaan krijgen. Dat kan ik nu nog niet doen. Omdat wij nog afhankelijk zijn van 1, het advies CFT en wat daaruit komt. En 2, wat de staten gaan doen. Stel je voor dat de staten de wet niet accepteren aanstaande maandag. We hebben een andere situatie. Dus ik kan, en dat heb ik ook verzekerd, Aruba, de regering van Aruba, die doet er zijn uiterste best aan om te voldoen aan de voorwaarden. Want en dat is verschillen met Curaçao en Sint Maarten. Aruba zit in een verschillende situatie. En dit is de enige en de snelste weg
om te komen tot het verhogen van de koopkracht van de mensen. En daarom dat wij deze weg bewandelen. Dus ik nodig iedereen uit om terug te gaan naar alle persconferenties. Ik heb altijd gezegd, het startsein is gegeven, er zijn voorwaarden eraan verbonden en Aruba is committed om aan die voorwaarden te voldoen. En dat is wat we hebben gedaan en nog steeds doen. Staatssecretaris, nog een vraag voor u. Het lijkt alsof er enorm druk wordt gezet op de ambtenarij om alle deze maatregelen van de overheid te kunnen voldoen. Vindt u dat het eerlijk is om al deze druk op de ambtenarij te zetten? Ik weet niet helemaal over welke maatregelen u het dan heeft. Al de voorwaarden. U heeft het over de 12,5% ook. Ja, kijk, wat Nederland heel erg belangrijk vindt, is dat we ons aan allebei de kanten van de oceaan houden aan onze afspraken. En een van de afspraken was die we hebben gemaakt al in het verleden rondom de liquiditeitssteun, was het zorgen dat er een wet wordt geïntroduceerd die de topinkomens normeert en dat we ook binnen de begroting blijven werken. Dus bijvoorbeeld dat die verhoging van de salarissen die zal ontstaan binnen de begroting van het land wordt gerealiseerd. En ik vind het belangrijk dat we dat ook doen, dat we ons wederzijdse afspraken ook nakomen en dat we daarmee het verzoek ook van de landen ook kunnen realiseren, namelijk om te komen tot een afbouw van de salariskorting. Daarnet spraken jullie over een soort scenario's. Nederland stemt niet toe. Wat voor soort scenario's is het zo? Hoe zit het scenario in? Nou, we hebben met elkaar gesproken over de verschillende opties om te komen tot een samenwerking die leidt tot die hervormingen waar we het over hebben, die we zo ontzettend belangrijk vinden. De details van die scenario's zijn niet zo relevant, denk ik, voor dit moment. Maar de kern is dat we met elkaar daarover van gedachten hebben gewisseld. Van hoe zouden we dat kunnen doen op de beste manier. Er zijn met elkaar besprekingen en we gaan verder in augustus om daar keuzes in te maken. Dank u wel. Bedankt, staatssecretaris, voor al die antwoorden. We gaan naar een allerlaatste vraag. En dat is van Tito Laclay van Noticia Kla. Mocht het vrijdag zo zijn dat er geen akkoord is met Curaçao en Sint Maarten voor wat betreft de salarisinkorten, maar Aruba wel, kan de Rijksministeraat Aruba dan wel groen licht geven? Moet er een overeenstemming zijn met alle 3 eilanden, dus alles of niks? Zullen we de eerste beantwoorden? Ja, het antwoord is dat de Rijksministeraat ook alleen een beslissing kan nemen voor Aruba. Ja. En de allerlaatste vraag. De CAFT dreigt met een aanwijzing voor Aruba in middel van de begroting van Aruba voor 2022. Aruba en CAFT zitten in een soort impasse. Heeft u het hiervoor gehad? En zo ja, zou u ingrijpen indien nodig? Nou, wat ik net al aangaf naar aanleiding van de vraag die daarover gesteld wordt, is het van belang dat we zijn nog in het proces. Hè. De CAFT heeft adviezen gedaan aan het land Aruba en daar moet er nog een reactie op komen. Ik weet dat er ook gesprekken zullen worden gevoerd met het CAFT. En dat vind ik ook heel erg belangrijk. En ik hoop dat daar een helder beeld uitkomt. En op basis daarvan gaan we dan verder. Bedankt, staatssecretaris. En zo bijna zijn we aan het einde gekomen van deze gezamenlijke persconferentie. We gaan naar een closing statement van elke premier. Zullen we beginnen met premier Pisas van Curaçao? Dank u. Kung bij wie ik dedicar a palavra aqui no público só. Nós assim, me começar a agradecer o team que foi werk para nós, lá se tremendo trabalho. Pelo qual é importante para o povo compreender, tá? Mas costumava ser pilante, sim. O qual é importante para o povo compreender, tá? Que nós estamos fazendo tudo o qual dá o máximo para nós sacar mais tanto benefício possível. Fora de toda negociação que nós estamos riba, seguro em hora de tratar nosso país, com a Holanda. Men sei não pode tranquilo que sei, então nós seguimos na bem-estar do público só, assim aí nós chega na lo qual nos tudo desejar é tranquilidade financeira e tranquilidade econômica para amanhã que nossa futura geração pode ter paz e tranquilidade depois de criar e dos países que são. Danke. Masha danki premier de Curaçao, Gilmar Pic Pisas. Nós passa para Prime Minister of St. Martin, Silveria Jacob. Your closing statement. Thank you for the opportunity. Again, I would like to reiterate that we have had very open
discussions today, and we are now at a point where we know where the three countries want to go together, and hopefully we can get this position through, as was mentioned by my colleagues before, in August. A couple of comments were made whereby St. Martin was mentioned in terms of this week's Kingdom Council of Ministers meeting. I would like to just ensure that St. Martin has passed the first condition in terms of its LNT law since in 2020 or 2021, and it has been in effect. We've also continued to work towards the amendments that have been required in subsequent minister RMR discussions and decisions, and we are at the point where, especially seeing the physical or the economic situation around the world, which is negatively impacting St. Martin, that it is necessary to start to remove the conditions as well from the hardworking civil servants who are executing the very much needed reforms that we're working on. And so we'll continue to do what we have to do in that regard. Thank you, Prime Minister of St. Martin, Silveria Jacob. We gaan door naar de Prime Minister of Aruba, Mrs. Evelina Wever-Cruz. Ik wil iedereen bedanken die dit mogelijk hebben gemaakt. De delegaties, maar met name mijn collega's Silveria, Alexandra en Pik. Het was vandaag een hele zware dag. Voor Aruba waren het 3 dagen. Want we hebben ook andere zaken besproken. Het hoeft geen betoog dat COVID Aruba heel zwaar heeft getroffen. We zijn daarom ook heel dankbaar en erkentelijk voor de hulp die we hebben gekregen. En we zijn van plan om het beste van te maken met de hervormingsplannen. Aruba moet uit deze crisis sterker en weerbaarder komen. Dat is onze commitment tegenover de bevolking van Aruba. En wat we willen bereiken is welzijn en welvaart voor iedereen. Met jullie toestemming wil ik dit ook vertalen in het papiaments even. Nós estamos 3 dias de reunião hobby pisapos para Aruba, estava 3 dias de reunião. Reunião não hobby positivo, qual me agradeci minha colega não Silveria, Alexandra e Pek para diálogo construtivo que nós estava tendo. Aruba está comprometido para fazer reforma, não nós a comprometer-nos mesmo para fazer. Não tem nenhuma dúvida que o COVID a dar-nos roupa duro. E pensei, nós reconhecer e nós agradecidos pela ajuda que nos raia e de agora em adelante nós está comprometido para nos procurar de fazer o melhor possível para reformar, para Aruba por sair mais forte, mais resiliente e assim garantizar progresso e bem-estar para todos os cidadãos de nosso país. Masha danki Premier Wever-Cruz. En ons wij passen bij het ultimo closing statement. En laten we het woord doorgeven aan staatssecretaris mevrouw Van Huffelen. Ja, ook van mij veel dank voor al het werk dat er gedaan is en de open en prettige gesprekken die ik heb gevoerd hier op het eiland. Met Aruba, maar zeker ook met de collega's vanuit Sint Maarten en Curaçao. We hebben met elkaar open en eerlijke en diepe gesprekken gehad. En in de komende tijd moeten die verder worden uitgewerkt. En hopen we dat we in de komende maanden met elkaar tot een overeenstemming kunnen komen. Waar we dan weer natuurlijk onze parlementen van moeten voorzien. Want de kern van onze samenwerking vandaag was natuurlijk opgericht om de opmerkingen en de aanmerkingen en de vragen die gesteld werden door al onze parlementen om een antwoord daarop te gaan formuleren. Het was goed dat we bij elkaar hebben gezeten. Het is ook goed dat we elkaar live hebben gezien. En op deze manier elkaar ook nog dieper in de ogen hebben kunnen kijken. De komende maanden dus nogmaals gaan we verder aan het werk. Aanstaande vrijdag in de Rijksministerraad bespreken we het onderwerp van de 12,5% salariskorting. Ik hoop dat alle landen daar zich snel op kunnen aansluiten, zodat het ook mogelijk wordt voor iedereen om die salariskorting af te bouwen en daarmee ook de salaris van de inwoners van de landen te verhogen. Ik vond het geweldig om hier weer te zijn. Ik heb genoten van ook alle prachtige onderwerpen die we hebben gezien dit keer weer. Ik heb een bezoek gebracht aan het Arie Kok-park. Ik heb over het eiland kunnen lopen en rijden en heb weer een heleboel mensen ontmoet. Dat was goed en fijn en ik hoop ook snel weer terug te zijn. Dus heel veel dank voor alle besprekingen. Masha, dank je. Bedankt mevrouw
Alexandra van Huffelen. En zo zijn we tot het einde gekomen van de gezamenlijke persconferentie van de bestuurlijke vierlanden overleg. Wij bedanken staatssecretaris met delegatie. We bedanken premier Pisas van Curaçao met delegatie. Premier Wever-Kroes van Aruba met delegatie. En ook Prime Minister of St. Maarten met delegatie. Bedankt voor al uw bijdrage. Ik bedank ook meneer Sergio Tjungeloy. En ik bedank u voor uw aandacht. Masha danki y pasa un feliz tarde.